bijzonder. Nou, als het nou keert, nou, ja, dan zie je net nee. Zo. Hard werken altijd bij het bedrijf en ik werk graag bij het alleen bedrijf, want dan kon ik hier een contract krijgen. Nou, bij de Zwan heb ik mooi. Ja, dat is gewoon super. 4 uur draaien. Je hebt vanuit dat er weer een trein 30 op maakt. Ik zit op de meester, dus ik heb proberen zo netjes mogelijk de jaren wat langer te brengen. Ik zit op een haspels en ik lees een slang uit. Zodat ze zo snel mogelijk weer naar een oorstik kunnen. Ik zit altijd op de pomp, dus ik pomp het naar het land, naar de bemester. Nou, wij zijn op sleepslang nemen ze dit. Dat is dus jaren uit de putten waar we pompen, terugslang naar het land. En daar komt het via de bemester op land. Is het nog ik zei dat je hem dit van je hard leert, hè? Grotendeels wel, ja, denk ik. Ja, Ik gooi er wel mooi op, ja. Dat werkt het wel mooi, ja. En waar beheerst het dan intussen het beste van je draaien? Dat weet ik echt. Denk ik helemaal de meeste ervaring. Ja, iedereen zijn eigen. Ja. Ja, iedereen is goed is je nou aan ding en Ja. dat mooi staat bloot, dan rent het goed. Ja. Kan het misschien zelfs een voordeel wezen, want het is wel teamwork voor zelfs. Ja, als wij maar ergens heen en dan lezen we altijd wel hoe we beginnen, wat we nodig hebben, onze slang en alles wetselen ons met. En ja, dat werkt gewoon heel goed. Ja. Dus dan draait het ook heel snel. En had je hem thuis nou eens een boeienhoorn gaan mooi gehad? Ja, het is wel weer een collega de volgende dag. Oh ja, maar wij hebben nooit boeien met ons huid, want dat kan voort net. Nee, Nee. dat was toch helemaal dan. Ja, is het zo'n relaxed huid? Ja, ja. Ja, ja. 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 Het is net zo dat er via die poort toch wel eens wat rare wunden in de weg. Nee. Nee. Nee, voort niet. Nee.